Goedemorgen. Dit jong, hé. Ken wel, hè? Ken wel. Beetje koffie nog wel lekker. Hey, vraag je, van waar is Dirk Einziger? Ja, ik zou het niet weten. Ja, ik bedoel, van waar ben je in Heidemem? Tja, geen idee. Hij is al weggroeid, heb ik het idee. Hij is al weggroeid. Ja, hij groeit, nou alle dagen net, maar hij groeit lekker terug. Ja. Hoe belangrijk ben de Heidemem? Ja, meestal wel heel belangrijk, maar ja. Het wil net zeggen dat hij en Mem allebei de heel goed voetballen kennen, dat het ben dat dan ik ken. Of andersom. Nee. Kist zien Heidemem? Nou, eigenlijk helemaal net. Nee. Goedendag. Goeiedag, goedemorgen. Zijn we hier op Hoeve Buitenzorg? Ja, jullie zijn hier op Zoeterij Buitenzorg. Het staat vermeld op het voorhuis. Ja, en u bent meneer Nas? Ik ben Jan Nas, ja. Jan Nas. Ja. De dierenarts van de paardendierenarts. Ja. En nu al een jaar of wat een beetje fokker van buitenzorgpaarden. Ja. En dus ook van Usderk. Van Usderk, gedeeltelijk fokker. Voor de helft mede fokker van Dirk Buitenzorg. Ja. U heeft een tijd voor hem gezorgd. We hebben een tijd voor hem gezorgd, ja. En zijn vader is hier. En zijn vader staat hier, dus daar zijn jullie op het juiste adres. Ja. De vader van Dirk is Royal Gull. Royal Gull is een Zweedse hengst die heel goed gepresteerd heeft. Heeft op de baan €770.000 verdiend. Dus wat de vader betreft... Moet het goed komen met Dirk. Helemaal goed komen met Dirk. Ja. Nou, we willen hem wel zien. Dat is goed, dan gaan we eens even bekijken. En dit is hem dus? Dit is de vader van Dirk, Royal Gull. Goed koerspaard. Ik vind zo op het eerste gezicht lijkt Dirk wel een beetje op hem, hoor. Dirk lijkt erop, jazeker. Hij is alleen nog een beetje groter, maar Dirk wordt dat vanzelf. Over 2 jaar is hij net zo groot als, Ja, als want Royal Dirk Gull. is nog een kleuter eigenlijk, hè? Dirk is nog een kleuter. Dirk is nog een kleuter. Nou, daar gaat hij. Ja. De vader van Dirk. En die moeder, want die kunnen we nu niet zien. Die moeder is een hele mooie merrie en hebben ze geprobeerd en die had potentie genoeg, maar daar is er niet van gekomen, had snelheid genoeg. Dus die moeder moet je eigenlijk in Limburg een keer gaan bekijken, maar dat was als fokmerrie ook een heel braaf paard, een hele lieve merrie. Ja. Ik dacht steeds maar van nou, het is een nazaat van Henri en ja, dat Jojo. menen de mensen altijd, maar dat kan natuurlijk niet. De paarden die buitenzorg hier zijn hier geboren, die krijgen dan de stalnaam. Maar het bloed van Henri en van Jojo, dat is al te lang geleden, dat zit niet meer in de lijnen. Nee, dat is al te lang geleden. Nee, Ja. maar u heeft er wel oog voor. Dat hoop ik wel, ja. Ja. Hier is natuurlijk Dirk gemaakt, want hier wordt zijn zaad afgenomen. Dit noemen we een fantoom ofwel dekbok. Maar dit is wel een heel steriele manier, hè? Het is wel een steriele manier. Heeft hij er wel plezier Hij van had er gehad? heel erg Royal plezier van, want als we hem nou uit de wei halen en hij zou hem loslaten, dan gaat hij hier de hele dag op zitten. Want hij vindt het heerlijk. Hij vindt het heerlijk, ja. Dan worden hier de paarden opgevoed en geïnsemineerd. Dus die worden dan hier ingezet. Dus Rekel Boko is hier Rekel ook Boko geweest? is hier ingezet. En Rekel Boko is hier geïnsemineerd. Hier is Dirk gemaakt. Ja, daar gemaakt, daar geïnsemineerd. Geïnsemineerd, ja. En geboren in Limburg. En geboren in Limburg. Ja, Als dat geen stugge Fries wordt. dat wordt een hele stukke Fries. Waar hebben wij verkocht? Nou, wij fokken een aantal veulens op. En we verkopen ze eigenlijk allemaal. We houden wel eens 1 voor de hobby. Maar om 7 of 8 paarden in training te zetten, in deze situatie nu, zoals het nu gaat, is dat niet te handhaven natuurlijk, want dat kost te veel. Op het moment dat hij dan verkocht wordt, weet je niet gelijk dat hij naar de slacht gaat.
je hoopt natuurlijk van niet dat er toch altijd nog weer iemand is die hem kan verkopen daarna dat hij blijft leven. Maar 100 euro is natuurlijk een minimumbedrag, dat hebben we in Nederland nog nooit meegemaakt. En dat is natuurlijk heel vreemd, want hij zag er voor de rest goed uit. En de hengst, de Royal Gull, heeft nog niet zoveel kinderen. En ik weet zeker dat er goeie van komen. En we hopen dat Dirk dat ook gaat doen. Ja. En ik weet zeker dat hij de baan haalt en dat hij een leuk koerspaard wordt. Daar ben ik van overtuigd.